De adviescommissie onder de onviering van Winsemius had in totaal 33 plannen onder de loep nam. Zo ben in de water en happenkaarten groene kleur kregen. Zij kan zo uitvierd worden. Voor de tredje plan in het oranje hield dat ze goed binnen, maar nog wel wat aanpassings nodig hebben. Nevens Winsemius ben de aanbevelings realistisch en uitvierbaar. Kijk, er zijn meer plannen ingediend, maar die waren nog niet helemaal klaar of niet helemaal goed of weet ik wat. Daar ontbrak iets aan. Die hebben gezegd, die moeten we niet in beschouwing nemen. Er is een streep getrokken, klaar. Dat is de grens. Nou, als je die streep wat opschuift en je zegt, we nemen nog een half jaar extra. Maar ja, dan kom je wel in de nesten met de taakstelling, want die moet in 2020 moet dat er staan. En dit lijkt reëel. Hoewel het plan goed bestuur binnen, is de kans op kritiek en verzet van zelfs grut. Dat kan vertraging opsmieten. Winsemius vindt erom dat er zo gauw als mogelijk professionals aangesteld worden moeten om het proces te begeleiden. Er zit ook een aantal initiatieven, bijvoorbeeld waar of de omwonenden of de initiatiefnemers gewoon wat steun nodig hebben. Gewoon, ik weet het niet, ik kan het niet, of het overleg moet beter gedaan worden, of er moeten andere compensatiemaatregelen worden afgesproken. Nou, dan heb je een uitvoeringsorganisatie nodig die dat begeleidt, professioneel. Winsemius had het rapport maken voor Friesland van de Wien. Daar zitten Friese milieugroepen in die de provincie adviseren. De groep neemt de aanbevelings van Winsemius in zijn geheel oer. Mensen die nou nog kritiek hebben, maar er mooi goede argumenten komen, vindt de groep. Vanuit omwonenden kan ik heel goed begrijpen dat er kritiek komt, maar ook van natuur en milieu, ook vanuit de ondernemers. Het enige reactie daarop is zeggen, als je het beter weet, welkom. Ik bedoel, wij hebben de wijsheid niet in pacht. Alleen maar kritiek leveren, ja, dan denk ik, daar komen we niet verder mee. Maar als je kritiek hebt en je hebt een beter alternatief, prima. Deputaire steden nemen 1 oktober een standpunt in hoe de plan. Provinciale steden moeten dan op 17 december knopen terughakken. De tijd kniept. Deputaire Hans Konst is het helemaal eens, maar zwaarvoudiger stiet voor hem voorop. Dus het moet vooral goed wezen en dan lauwer een beetje langer de route van. Maar was zeker weten dat je de goede dingen doet. Aan de andere kant, we hebben ook genoeg elementen, kennis lezen om inderdaad op 17 december een goed besluit te nemen.